Stil toch. Volkomen geruisloos begon de carnavalszondag in verschillende plaatsen van het zuiden, dat gaarne de gelegenheid aangreep om een loopje te nemen met de nieuwe zondagswet. Pas middags om 1 uur werd de geluidsmuur doorbroken. Carnaval is een goede medicijn, zo meende een der koninklijke hoogheden. En daarom bracht hij een bezoek aan het ziekenhuis van zijn stad. Carnaval leverde wat je noemt ook binnenpretjes op. Arm en rijk, jong en oud, storten zich als één man en als één vrouw in de maalstroom van de pret. Het is weer zoiets. 3, 4 of voor sommigen 5 dag vastelavond. En dat doen vooral eeuwenlang. Of lang. Wie niet en hoe dat iets ontstaan is, dat weet eigenlijk helemaal geen zeker. Maar we gaan een poging doen om geen dingen te verklaren.